Zaterdag 28 februari vond de eerste wedstrijd plaats van het EBNK Offroadseizoen 2015. Op circuitpark Zandvoort waren ruim 30 offroadwagens aanwezig om het snelle parcours af te leggen. De wagens reden gedeeltelijk op het circuit en gedeeltelijk door de duinen. In totaal waren er 3 manches die afgelegd moesten worden. De eerste wedstrijd van het seizoen viel samen met de Short Rally. Voor het publiek was er daardoor continu spektakel te zien op het circuitpark Zandvoort. In het verleden was het zo dat de Short Rally reed. Daar was er voor het publiek even niks te doen. En nou gaan wij met onze offroad auto's ook nog op het circuit en de duinen in. Dat is natuurlijk bijzonder. En bijzonder was het. De piloten van het NK Offroad waren onder de indruk van het snelle circuit. En het publiek genoot dan ook met volle teugen. Tijdens de briefing werden de do's en don'ts nog eens doorgenomen en bereidden de teams zich voor op dat wat ging komen. De laatste details worden besproken, wijzigingen die er eventueel zijn in het roadbook. Het is maar een kort roadbook, maar er zijn toch heel veel dingen waar je rekening mee moet houden. Het komt erop neer, we gaan een aantal rondes rijden die hetzelfde zijn. Maar op een gegeven moment moet je in plek van rechtsaf linksaf. En dan moet je dus goed in de gaten houden. Er zijn ook wat punten bij die geneutraliseerd zijn, waar we dus niet hard mogen rijden. En ik denk dat we daar uitleg over zullen krijgen. En bovendien staan we hier niet alleen met de offroad jongens, maar ook met de mensen van de Short Rally. Dus het is inderdaad een hele drukke bedoeling. Het Ilse EB Rally Team kwam met een nieuwe wagen aan de start. Ilko Becker en Sijbrand Boy waren tot het bot gemotiveerd en geconcentreerd om de eerste race van dit jaar in de top 10 te eindigen. Met de veranderingen die aangebracht zijn aan de wagen van het EB Rally Team mag deze offroad wagen tot een van de snelste gerekend worden. Er is heel veel gebeurd aan de auto. De voorwielophanging is nieuw, de achterwielophanging is nieuw, de motor is opnieuw afgesteld. De brandstofpomp is wat vroeger gezet, zodat hij wat meer diesel krijgt. En we hebben nog iets gedaan met een leiding van de intercooler. Daar zit een bochtje in, waardoor je meer werveling krijgt en meer kracht. En de auto is optimaal. En optimaal is de wagen. Ook de andere piloten en monteurs kwamen goed beslagen ten ijs voor de eerste wedstrijd van het seizoen. Doordat het parcours voor een groot gedeelte op het asfalt van het circuitpark Zandvoort werd afgelegd, was dit voor veel rijders een nieuwe ervaring. Het eerste van het nieuwe seizoen en iets heel anders met veel verhard. Hè? Ja, dat zijn we niet gewend. De auto is natuurlijk uit elkaar geweest, dus je weet niet precies wat je, of je het allemaal goed hebt gedaan. Maar wij denken top. Het parcours kende zoals gezegd een gedeelte off-road en een gedeelte op het verharde gedeelte van het circuit. Met een onboardcamera van het off-road team Hurkskens rijden we een stukje van de manche mee. En ook het EB Rally Team had een onboardcamera.
hebben lekker gereden. Ik denk dat we top 3 tijd wel hebben neergezet. Zeker op de eerste deel van de eerste mars. Het ging heel goed hè, op het circuit. Daarna de doorsteek richting het off-road achterin. Heel leuk om die afwisseling te hebben. En de asfalt is heel erg leuk. Maar het is wel heel erg wennen ook. Ja. En we hebben natuurlijk een paar kleine stukjes onverhard. En dan merk ik meteen, als ik het onverhard al zie, dan kom ik helemaal in mijn ritme. Dat is echt mijn ding. Dat voelt vertrouwd. Dat voelt heel erg vertrouwd. Ja, en dit is ook heel erg leuk, maar wel wennen. Ja, kikken, smaakt naar meer. De eerste maandje erop. De eerste maandje bestond uit 2 proeven. En de eerste proef was volledig asfalt. Ja, het is eigenlijk wel kicken om met een off-road auto op het asfalt te rijden. Even glijden en driften en weet ik wat. Maar ja, dat is leuk. Heel erg leuk. Het gaat best hard. Hè? Hier op de start-finish rijden wij rond de 160. Ja, dat zijn snelheden die we normaal niet halen op off-road. Dat kan wel, maar gebeurt niet vaak. Dus het is wel leuk om daar weer vol in de ankers en de bocht in te gaan. Klaar voor de tweede mars? Natuurlijk. We gaan er nu echt voor. Hè? Ja, ja. Eerste ronde, hoe ging die? Behoorlijk. Ja, dit is geen auto voor op snelheid, het is een auto voor het off-road. Ja, even wennen natuurlijk op het asfalt. Maar het gaat goed. Ja, is leuk. De teams hadden het volop naar hun zin en pasten zich snel aan de omstandigheden van het parcours. Niet veel zand, modder en water, maar wel de uitdaging van de snelheid. Ja, lekker gereden. Dus zodat ik naar de prijsuitreiking ben benieuwd. Ik hoop derde, maar het zou ook kunnen zijn dat we vierde zijn geworden. Maar... als ik dat van tevoren had geweten, dan had ik ervoor getekend. We hebben dus een paar keer dezelfde mars gereden. Dit was de laatste keer waar ook een stuk onverhard in zit. En er zitten nu al zulke grote sporen en gaten in. En toch ook wel wat last van langzamere deelnemers die dan voor je rijden. Ja, die kunnen niet aan de kant en wij kunnen het dan dus ook niet voorbij. Dus daar hebben we wel wat tijd laten liggen. Verder hebben we een supermooie wedstrijd gehad. Ja. Foutloze dag, ja. Geen paniek, geen pannen. Dus hoor ik over een uur. Dus dat weet ik. Een goed gevoel. Ja, super. Ja, kan niet meer stuk vandaag. Ja. Technisch ook alles goed gegaan? Ja, auto geen gekke dingen. Auto is heel, wij zijn heel. Nou. Ja, nog meer. Tevreden mannen. Ja, alweer. De adrenaline nog in het lijf? Nou, dat valt wel mee. Hoe is het gegaan? Ja. De asfaltstukje ging weer een beetje sneller dan de laatste. De ene laatste, moet ik zeggen. Alleen op het onverhard ging het weer slechter. Want het trein is gewoon slechter geworden en dan helpt het gewicht niet mee. En is jouw taak nog van invloed geweest? Ja, absoluut. We doen het samen. Hij rijdt buiten gewoon en hij neemt ook de tips en de tools die ik heb heel goed aan. Dus het gaat, we helpen elkaar. En het gaat steeds fijner, beter en zeker op de asfalt was het echt boenderen. Genieten. Prachtig. Weer snel. Iets langzamer dan in etappe 2 op de asfalt hier. En ja, de laatste etappe veel slecht parcours momenteel. Veel hobbelen, veel scheuren, veel doen. Waardoor je uiteindelijk ook minder hard kan rijden. Maar goed, daar heeft iedereen last van. Over het algemeen denk ik een prachtige eerste rally hier van het EB1K off-road racing circuit. Vlak voor Herman Jasper en Simon van der Velde weet Ronald Scholderman van 4x4 Centrum Ermelo de wedstrijd uiteindelijk te winnen in Zandvoort. Met een voorsprong van ruim 40 seconden was hij de snelste rijder. Aangezien Simon in de speciale klasse rijdt, is Nico Stuit derde in de T1. Vlak voor Henry Joosten, die het circuit op zijn duimpje kent en met de PX33 een prachtige vierde tijd neerzet. Vijfde werd het EB Rally Team van Ilko Becker en Sijbrand Boy. Voor dit Tielse team een prachtig resultaat. Op het onverharde terrein in Havelte vindt de volgende wedstrijd plaats op 4 en 5 april aanstaande. Havelte wordt dit jaar voor de vierde maal georganiseerd. Het is altijd een spektakel met veel deelnemers. Het is 100% onverhard, dus heel wat anders dan we hier vandaag aan het doen zijn. Maar het belooft weer een heel spektakel te worden dit jaar. En wij zijn er weer bij. Graag tot dan.